We zijn nu een klein rondje door de zaal aan het lopen. En we staan hier naast de eerste gast. We gaan even vragen wat hij ervan vindt. Wat vind je van Mashup? Ja, een goede project. Lekker hier in rijen bij het Boerke. Zeker vette DJ's. Ik als MC, big up to al die mannen. Doen al hun best hiervoor. En kijk die jongeren hier. Ze gaan helemaal los, helemaal uit de plaat. Of een van de opkomst en de sfeer? Perfect. Niemand die ruzie zoekt of ruzie maakt. Wordt gewoon lekker gedronken op de ouderwetse manier. Gezellig gekletst met elkaar, leuke meiden. Noem maar op. Dus kortom, een goed feestje voor jou. Zeker te weten. Ik heb al jaren een kop zonder haren. Ik ben ze verloren, heb ze afgeschoren. Werd als een magneetje, meiden zeggen hoe heet je. Wat doe je vanavond? Ik wil je vanavond zingen. Dak eraf, hè? Dak eraf. Het dak was er gewoon af. Ja, gewoon hand in de lucht en zwaaien natuurlijk. Zwaaien, springen, alles. Ik ken dat wel, hè? Maar het goeie. Wat was jouw leukste plaat nou vanavond? Ja, moeilijk man. Alles was leuk wat ik draai. Wat ik draai, dat vond ik allemaal leuk. Alleen maar een gezellige plaat, hè? Kijk, we zijn trots op, hè? We hebben nog een derde in het ons midden. Allee, met wie hebben we het genoegen? Sorry? Met wie hebben we het genoegen? Met Sebastian. Ken je maar niet, man. Kijk, Sebastian. We kennen hem natuurlijk allemaal van de Serol Tour. Ook jij bent op Mashup, wat vind je ervan? Jazeker, ik kom net binnen, ik heb mijn eerste pils gepakt en ik denk, ik kom even hier kijken bij Mashup wat ze ervan maken. Maar volgens mij ziet het er nu al binnen uit als één groot feest. Ik denk dat het wel goed komt hier. Dan kunnen we dus niet meer zeggen als proost. Proost. Hey, Sebas, geniet ervan. Dus de cameraman wel een biertje. We gaan kijken of we er eentje kunnen scoren. Joost KJ! Biertje! Zou ik twee biertjes van jou mogen?
cameraman. Pilsje. Ik wil even aftellen.